Filmmaker Vrouwtje van Wengerden gaat 3,5 week varen door Friesland. Met één prangende vraag. Wat maakt een echt thuis? Ik ga deze reis maken met mijn vader en we gaan door Friesland reizen. En mijn zoektocht gaat eigenlijk over Friesland en wat mensen in Friesland doen. Waarom mensen in Friesland wonen. Ik ben hier opgegroeid in Barthlehiem. Alleen, ja, ik wilde altijd zo snel mogelijk weg als kind. En dat heb ik ook gedaan. Om 18e ging ik zo snel mogelijk naar Amsterdam. En nu denk ik toch wel van ja, ik kom hier wel vandaan. En wat is dat Friesland eigenlijk? Wat is dat gekke landje hier? Wat Friesland heet en wat doen mensen hier? Ik denk dat heel veel jongeren denken inderdaad, nou Friesland dat is saai. Ja, nou het grappige was, ik heb gisteren een aantal kinderen gesproken die hier nu in Barthlehiem opgroeien, net als ik eigenlijk. En die vonden het eigenlijk ook wel weer heel leuk. Dus ik was ook gelijk een beetje in de war van zij konden wel heel goed genieten van grote tuin en aan het water en ruimte. Nou staan we natuurlijk wel op een schitterende dag. Ik denk als je ze op 11 november vraagt dat het misschien anders is. Ja, dat zeiden ze ook erbij van. Heel snel was het een maar. En, in de winter is het wel een beetje koud. En het is vooral ook wel een beetje alleen. Er zijn niet zoveel vriendjes en vriendinnetjes. En je moet altijd fietsen. Maar nu ga je dus op zoek naar mensen die wel heel erg van Friesland houden. Hoe ga je dat doen? Nou, we gaan eigenlijk rondvaren en het moet heel spontaan worden. Dus ik wil gewoon eigenlijk rondkijken waar mensen zijn die me interesseren. Of plekken zijn die interessant zijn. En het hoeft niet alleen maar mensen te zijn die het hier mooi vinden. Het kan ook zijn dat mensen hier terecht zijn gekomen zonder dat ze ervoor gekozen hebben. Of het juist helemaal niet zo fijn vinden. Of het wel heel fijn vinden. Of juist heel erg bewegen, zoals dat wij doen met het schip. Dus alle soorten verhalen eigenlijk. En wat wil je eigenlijk, wat wil je ontdekken? Ik wil eigenlijk erachter komen wat nou eigenlijk een thuis tot een thuis maakt, denk ik. Wat geeft je nou het gevoel dat je je ergens thuis voelt? Is dat een plek of kan dat ook iets anders zijn? Nou gaat Vrouwtje, die gaat echt met een missie op stap. Hoe gaat u deze reis in? Nou, met een missie, ja, doen. Ten behoeve van diezelfde missie. Dus ik stel me, laten we zeggen, beschikbaar voor het uitvoeren van Vrouwtjes plan. En niet alleen ondersteunend, maar ik voel me gewoon ook wel deel van het plan. Dus we gaan dat ook wel een stukje samen doen eigenlijk dan. Zij heeft het over waar ik me thuis voel. En ik denk dat familie dan heel belangrijk is. Dus het is natuurlijk super geweldig dat je het samen met je vader kan doen en samen met je dochter. Ja, dat is niet zo. Ja, ik kan er niks anders over zeggen. Dat is geweldig. Ja. Nou ben je opgegroeid in Barthlehiem. Je bent naar de filmacademie gegaan in Amsterdam. En weer terug. En waar ben jij nu thuis? Dat is echt de moeilijkste vraag die je mij kan stellen. Dat is denk ik hoop eigenlijk dat ik na deze reis daar misschien wel een antwoord op heb. Ik hoop ook dat ik weet of ik terug ga naar Friesland of dat ik in Amsterdam blijf. Of misschien heel ergens anders ter wereld en me thuis vind. Ik weet het nog niet. Jij hebt ook geen idee wat het nou is voor jezelf, wat thuis zijn is. Ja, precies, denk ik. Of is thuis misschien niet iets met een plek, maar meer met een persoon of een gevoel. Nou, stel ik je de vraag en jij hebt erover nagedacht en dan ga je zo bij wildvreemde mensen op met diezelfde vraag. Ja. Dat is ook niet aardig. Nee, en ik weet het zelf niet eens het antwoord. Misschien dat ik daarom ook wel de reis maak om dat antwoord te vinden.